Nou, goeie. Goeie. Wij zijn van Omroep Friesland, van het Ja, programma hartstikke Heer. leuk. En vertel het me eens. En de vraag is altijd, wat hing er bij jou boppen de bank? Nou, een hele hoop spullen. Een mooi schilderij. Ja, een mooi schilderij? Ja. Mogen we die misschien even Ja, zien? natuurlijk, kom maar naar binnen. Ik heb verschillende schilderijen, lieverd. Jullie treffen het dat ik net binnen zit. Ja? Ja, ik zat achter in de zon. Oh, dacht jij dan. Ja. Doe ik even eerst zo. Ga ik eerst even zo? Ja? Dit is dus een inrichting van de oud wijf, hè? Oké. Dit is haast een museum hier. Nou ja, dat is weer een erfstuk van mijn grootvader. Dus dat is al meer dan 100 jaar, want ik ben zelf al 80. En je hebt nog een, wat is het, een dikke krokodil aan de morgen? Ja, ja. Dat is een alligator. Oh. Die is op een hele rare manier in de familie gekomen en dat vertel ik niet. Oh. Ja hoor, vertel ik wel. Mijn ouders die gingen ergens altijd zaterdagavond naar een café en daar hing die. En mijn vader heeft hem onder zijn jas meegenomen. Niemand heeft dat gemerkt. Dus hij heeft jaren bij mijn ouders gehangen. En op een gegeven moment is hij bij mij terechtgekomen. Ja. Dus zodoende. Het zijn allemaal van die leuke dingen, joh. Dus eigenlijk, hij is gewoon jatten. Ja, hij is gewoon gestolen uit de af. Houden jullie mijn slaapkamer ook nog in? Oh, ja. Dus we kunnen altijd even kijken. En allemaal boeddha's, hè? Allemaal boeddha's, ja. Ja, ik ben helemaal niet gelovig hoor. Dus daar gaat het niet om. Maar mijn grootmoeder had een boeddha staan. En daar speelde ik als kind zijnde mee. Oké. En die heeft iemand anders geërfd toen ze stierf. En die heeft hem kapot laten vallen. En vanaf die tijd, want een boeddha mag je niet zelf kopen. Nee. Deze moest je krijgen. Deze heeft u allemaal gekregen? Allemaal gekregen. Allemaal lachende boeddha's noemen ze dat. Ja, ze zijn echt hete lachende boeddha's. Ja, die heb ik allemaal gekregen. Ik heb er ontiegelijk veel. Als er met mij wat gebeurt, hebben ze een feestje met de boeddha's. Dus...